Jood zetten wij zo'n man in het centje. Een man met letterlijk en figuurlijk gouden handjes. En Jood maken we dus de heer van Waarden eer voor zijn uitzonderlijke inzet. Fjouwer inwoners van Achtkaspelen binnen vretemol verrast door burgemeester Jouke Douwe de Vries. Ze worden beleren met een lintje voor al het vrijwilligerswerk wat ze hier hebben. Nou, dat is een heel bijzondere gebeurtenis voor mij. Iets wat ik in de eerste 14 nog nooit ontdacht had. Ja, dat is ergens wel heel bijzonder. Iedereen die krijgt het net. Dus dat had wel wat dien dat wat van de maatschappij dien had. En daarmee is het voor mij een eer om jou, ik uit naam van de koning, zitten te maken dat het zijn majesteit behagen had om jou te benemen ter lid van de Orde van Oranje Nassau. Het werk wat je doet, dat doe je voor een oor. Vrijwilligerswerk, zo heet het ik. En dan op deze manier daarvoor een lintje krijgen, dat vind ik bijzonder. Want je bent net alleen een vrijwilliger. Om je vrijwilligerswerk heen, heb je een team van andere vrijwilligers. En dan kun je alleen nog wat doen. Dus je doet nooit alleen. Vind ik wel leuk, ja. Je verwacht je het net, maar het is altijd leuk om dingen te krijgen. Hè? Voor burgemeester Jouke Douwe de Vries is dit zijn eerste keer dat er een lintje uitdrieken mocht. En dat is best wel een beetje spannend. De eerste keer weer. Ja, Heel mooi baden en mooi om van de morgen eerst de mensen te overvallen haast, hè, want ze viel dat ik van een heel soort. En dan heel mooi om de mensen dat te spreken en alle lovende woorden die wij ook ontvangen hebben van mensen om hun haren heen, om die ik uit te spreken en uit naam van de koning een lintje uit te rekenen. Willem Veenstra van de Harkema krijgt een lintje voor zijn werk in de sport, het kerken en het onderwijs. En nu is hij taaldocent. En de laatste jaren, sinds ik mijn pensioen ben ik de maand op het AZC in Drachten. En daar jou ik dan wat les aan mensen die de Nederlandse taal beheersen willen. Dat we nog wel in het nieuws, het laatste hier natuurlijk over een lintje en vrijwilligers bij het AZC. Hoe staan jou daarin? Mevrouw Faber is volgens mij, die slacht de plank een beetje mis, volgens mij. En daarom doe ik het nog lekker, fanatiek zijn, maar als oors. Ja. Ik vind het jammer, het is een rol, zo spelen we het in Nederland. In de winter, in de zomer.